Het is donderdagavond 4 februari 1982. Dit is de Flint in Amersfoort. 1500 enthousiaste fans van het idool zijn in afwachting van de spannende dingen die komen gaan. Een live optreden van de kampioen van de levenspop. Over slechts enkele ogenblikken is het zover. Onder de 1500 fans bevinden zich enkele populaire collega's van het fenomeen. Imca Marina, kun jij je emoties bedwingen als je André Hazes hoort zingen? Nee, hij zingt voor mij alleen. En hij zingt zo als elke vrouw zou willen dat haar eigen vent zijn teksten zou zeggen. Nou ja. Nee hoor, hij zingt echt voor mij ook. Ja, hij zingt voor mij ook. Ja. En Ellen weet ervan, beslist, ja. Die vindt het goed. Ruud Koopmans, ga je wel eens knock-outs bij André Hazes? Nou, ik denk dat iedereen knock-out gaat bij hem, want hij is de koning van en de KO-specialist van het levenslied. Dus hij is echt de beste. Jan Lammers, er gaan geruchten dat jij alleen maar cassettebandjes van André Hazes in je auto hebt. En dat de reden is dat je zo hard rijdt. Ja, dat klopt, maar ik hoop voor André en voor mij dat hij snel met een nieuw bandje uitkomt. Dan kan ik nog harder. Dan kan hij ook nog even posie voor. Dus. Maar ik mag hem vanavond voor het eerst live aanschouwen. Dus wat zal ik hard gaan op de terugweg. Ben benieuwd. Willem van Hanegem. Als er voetballers zouden zijn zoals André Hazes een zanger is, zou het dan beter gaan met het Nederlandse voetbal? Nou, ik denk dat de terreinknechten niet zo mee in zijn opjes zou zijn. Want André is nogal aan de vrij zware kant. Maar ik denk dat de penningmeester wel in zijn opjes zou zijn. Ik denk dat André, als André voetballer zou zijn, dat wij CRM niet meer nodig zullen hebben. Nico Haak, zing jij wel eens liedjes van André Hazes? Nou Tom, dat is een overbodige vraag. Want ik geloof dat wij allemaal liedjes zingen van André. En laten we met z'n allen even beginnen. Een beetje verliefd. Ik dacht een beetje verliefd. Ja. En toen dan had ik nooit op jou gewacht. Als jij niet zou. Dankjewel, okay. Fantastisch. Goedenavond en welkom bij de avond van de kampioenen. Vanavond komt tegen zichzelf uit André Hazes. Hij werd geboren op 30 juni 1951 in Amsterdam. In 1959 stond hij voor het eerst voor de camera's. In 1976 had hij zijn eerste grote hit. Inmiddels heeft hij 400.000 LP's verkocht en 320.000 singles. Hij ontving hiervoor 3 gouden en 2 platina LP's. Zijn gewicht is 90 kilo, zijn lengte is 1,67 meter, zijn schoenmaat is 42. Help eens weg voor de eerste ronde. André Hazes, de kampioen!
Draai je om, kijk me aan. Nee, ik laat je niet gaan. Kun je mij niet vergeven? Toen was voor mij maar een spel. Droog je tranen nu snel. Ik wil met jou verder leven. Ik hou zoveel van jou. Ik toon nu toch berouw. Zet me niet in de kou. Liefde, wat is dat liefde? Vergeef, hoor dat bij de liefde. Smeek voor me, hier op de grieven. Nooit maak ik meer die fout. Ben met jou nog getrouwd. Laat het altijd zo blijven. Wat ook een ander je zegt. Ik ben echt niet zo slecht. Ook zij maken wel fouten. Geef nog één keer een kans, wordt mijn laatste romans. Laat je nooit meer alleen. Waarom, zeg mij waarom, ben ik alleen en altijd eenzaam? Waarom, zeg mij waarom, noem niemand mij eens bij mijn voornaam? Ik heb ook nooit een vrouw die mij helpt. Of in mij uitgaat, waarom, zeg mij waarom, moet ik alleen staan? Ach ja, ik heb mijn werk, verdien mijn geld, het is mijn leven, het is allemaal voor mij.
maar ik zou zo graag iets willen geven. Zolang ik dat niet kan, ben ik niet blij en blijf ook eenzaam. Waarom? Zeg mij waarom moet ik alleen staan? Zit hier alleen zonder vriendin? Waar moet ik heen? Het heeft toch geen zin? Ik zou zo graag, geloof me toch, met die avonden praten. Ik heb nog hoop, want er is toch nog steeds een morgen. En als het geluk dan komt, ja, dan zal ik altijd voor je zorgen. En bouw aan een gezin waar ik mijn leven mee kan slijten. Oh, kom, breng mij geluk, het liefste morgen. Nu droom ik het weer, ben ik verliefd. Oh, lieve schat, zeg alsjeblieft, kom dit bij mij, geef me een zoen. Ik hou van jou, dat zal ik doen. Maar dat soort dromen komen nooit aan. Blijf altijd eenzaam. Dank je. Ik zit hier nu al uren, door het raam kijk ik op straat. Ik weet dat jij niet komt, maar ik heb hoop. Het regent en de druppels, ik tel ze op mijn raam. Ik kom niet ver, want steeds hoor ik je naam. En dan komt hij met z'n allen handjes in de hoogte bewegen. Het is blijf ik je droom. Ik hoef je niet te zeggen dat ik van je hou. Als je in mijn ogen kijkt, zeg dat genoeg. Moet ik je dan steeds zeggen, schat, ik hou van jou. Ik gaf je alles wat je mij ook vroeg. Het is stil! De lichten zijn al aan, voor me ligt alweer een lange nacht. Hoe lang zal dit nog duren? Mijn ramen die
uren slaan. Met mijn vinger schrijf ik langzaam jouw naam. En dan komt hij weer, z'n allen bewegen! Moet ik je dan steeds zeggen, schat ik hou van jou. Ik gaf je alles wat je mij al vroeg. Het is stil! Yeah.
gabber. Als een broer hield ik van jou. Zie je nog daar op de stoep staan? Je stond te rillen van de kou. Zonder huis en zonder centen. Zelfs je vrouw ook, die was je kwijt. Ik zei, kom zo lang je wonen. Maar daarvan heb ik nu spijt. Dan komt die met z'n allen! Maar alles is voorbij. Je nam haar weg van mij. Het is jammer, onze vriendschap is voorbij. Nooit vroeg ik aan jou een stuiver. Dat je mee had, was gewoon. Zelfs als jij een keer ging stappen, gaf ik jou iets van mijn loon. Ik gaf je alles, zelfs mijn kleren. Want een vriend die laat je niet staan. Ben je alles dan vergeten? Waarom deed je mij dit aan? En dan komt er weer aan horen dat je er bent. Zo groot. Hoe vaak lag jij daar in mijn bed? Zag jij nooit van je vriend aan de muur trapotet? Ging er daar echt niets voor je? Ben jij zo hard en zo gemeen? Voorbij. Je nam haar weg van mij. Maar een vriend, ja, maar een vriend was jij voor mij. En nog één keer keihard op. Waar staan je vriendschap niet zo groot? Niet zo groot. Hoe vaak lag jij daar? Zag jij nooit van je vriend aan de muur trapotten? Ging er naar links, groeien. Ben jij zo hard en zo vermijd? Maar alles is voorbij. Je nam haar weg van mij. Maar een vriend. Was jij voor mij? Geen publiek hoor, als je dat wilt, zeg maar niets meer. Laat me maar gaan, wees nu maar stil. Maar dit
dit is de laatste keer. Ik weet, jij kijkt nu op me neer. Maar als het mij straks beter gaat, hoop ik dat je voor me staat. Ach, zeg maar niets meer. Ik ga wel weg, dan ben je vrij. Zeg maar niets meer. Jij was al bang, niet van mij. Maar dit is de laatste keer. Ik weet, jij kijkt nu op me neer. Maar als het mij straks beter gaat, hoop ik dat je voor me staat. En dan zie ik jou niet staan en zeg dat je beter kunt gaan. Je zei, ik blijf je trouw. Ik heb nooit geloofd in jou. Maar als het mij straks beter gaat, hoop ik dat je voor me staat. Maar dan zie ik jou niet staan en zeg dat je beter kunt gaan. Je zei, ik blijf je trouw. Ik heb nooit geloofd in jou. Oh, dit is de laatste keer. Ik weet, jij kijkt op me neer. In de Flink in Amersfoort nam André Hazes het op tegen zichzelf. En opnieuw is bewezen, André Hazes, de kampioen! Dit was de Flint in Amersfoort, waar op donderdagavond 4 februari 1982 de kampioen van de levenspop, André Hazes, op ongelofelijke wijze 1500 enthousiaste fans wist te boeien met liedjes regelrecht uit het hart. 1982, het jaar van André Hazes. Het is tijd, de hoogste tijd. Het is tijd, de hoogste tijd. U wordt bedankt voor weer een avond gezelligheid. Dag mevrouw, en dag meneer.